Net zo tuddelen, binnen een heeft die morgen 40 jaar getrouwd. Ik kom door naar binnen, tegen dat koffie. Komt de vrouw van hem, komt de trap af. Mein Gott, ich habe Rückenschmerzen. Es tut mir so weh, ich kann kaum laufen. Ich denke, ich habe einen Hexenschuss. Sagt der Nähe vor mich, das ist kein Hexenschuss. Wieso nicht? Sagt der Tröte. Die schießen nicht auf ihre eigenen Leute. Wir kommen hier mit einer Amsterdamse Merkmals. Moeder Jordaan.
zingen. Wie treedt vandaag? Zugabe wil? Ja? Zit er voor de deur? Willen we hem reinlassen? Ja, dat kan.
geamuseerd hebt. Ik geef nu het woord aan onze vuurzetter, ons slotwoord. Ja, dames en heren. Ik ben eigenlijk een betere zanger als een spreker. Dus morgen durf ik mis gewoon in mijn toespraak. Dan hoop ik dat je mij dit niet kort. Daarom houd ik het ook kort. Als voorzitter ben ik geruid. Wat wordt het een geweldige happening. Hier valt niet met 40 jaar een vereniging draaiende te houden. Zeker in deze turbulente tijd. Maar zoals iedereen vandaag goed ervaren, is dit met de pleezangers aardig geluk. Met Pierre en Zie wil ik iedereen van harte bedanken voor de belangstelling. We zijn allebei 40 jaar lid van de pleezangers en hebben in de tijd veel leef en leed gedeeld. Maar ook veel kloterieën gehad, wat we kunnen oplossen. Voor vandaag geeft men een dank op de eerste plaats uit naar het comité dat het feest heeft georganiseerd. Dankzij de geweldige PR, mijn man hier, Gert Vossers, een geweldige opkomst is geweest, enorm. Dat is weer voornamelijk te danken aan onze schrijver Gert. Gert wist alle in en out, of het nu bij de radio of de tv was, of in de gezet, of in wat langskwam allemaal via, ik weet het nog allemaal meer, de kloterieën. Dat wordt het resultaat van onze schrijver Gert. Zonder immers te kort te doen, wil ik ook danken voor uw belangstelling. En met name Sonja voor de aankleding van de zaal en de artiesten die vanmiddag hebben opgetreden. Dan wil ik benoemen het verseren van de tribune van de revue het Krach. Verder wil ik ook de zoon van Jos Niesen hier betrekken. Die ons 240 euro heeft gezonken. Ik spreek erop dat we als pleezangers nog heel wat jaren onder de bezielende leiding van u, onze dirigent, samen schone muziek mogen maken, en de gleuren mogen brengen, voor heel veel u hier met plezier kunnen bezorgen. Tot slot wil ik ook attenderen dat de mogelijkheid is om een vrije gave te geven aan de zorgboerderij Ophoven erop. Ik ken hier van allerlei anekdotes vertellen, maar laat het naar raad gewerkt allemaal. Ik vind het zo goed geweest, het wordt een geweldige middag voor ons en zo'n opkomst. Ja, dat kent ze zich niet, maar dit is helemaal geweldig. Meer ken ik nog niet. Vrije gave die steekt aan de boete op de gang, bent je naar boete komt, dat vind je dan vanzelf. Vergond nu opstellen, heeft vuren aan, dan kan ik de beide jubilaires feliciteren. En ik zou nogmaals zeggen, hartelijk dank en applausje voor uzelf.